Frieske taal. Een Frieske band. Neemt naar een dorpje in Frankrijk. Al zo'n 15 jaar. Als met onder de camera door, hè? Ja, genau, hè? Briekebek. Er was in het voorjaar van zo'n jongen toch gang de telefoon. En jongens die hem zitten in popslag van de NCSV. Nou, het zou leuk zijn, maar wat is popslag? En toen bleek dat... Move up! Ja, wel sleven op, dan pak ik wat even doen. Move up! Dan pak ik wat even. Met wie een blauwe? Popslag is een wedstrijd voor bands. We hebben dus elke maand 3 winnaars en in de laatste week van de maand dan hebben we een maandfinale en een finalist daarvan. Die vragen we om naar de studio te komen en dan nemen we 2 nummers van in totaal 8 minuten op. En we hebben dus ook 11 maandwinnaars en dan aan het eind van het jaar dan komt daar weer een soort halve finale uit voort. Plus dan een finale van 3 bands. En in 1997 heeft Briekebek die gewonnen. En hun prijs is een aantal dagen studiotijd. En dat zijn we nu aan het consumeren. Heb je hem dit verdienen, deze prijs? Vind je hem? Oh, ja, vind ik ook wel. Ja, Ja, ze voelen Dit is een hele domme vraag. We zien er op de basis in de Dat weet je al. Ja, jongen, Jusje, jongen, hun verjaardagsvisite gewoon. Dus, want ik weer vergeten dat we Joet naar Hilversum toe moesten. Dus, ja. Vooral de Berenburg Kolen en de Krijstad. En vannacht 4 uur weer thuis. Dus ja, samen we er weer oud en ja, viel ze net zo lekker. Hè? Dat Beck wint, moet hij het helemaal tot aan het eind toe volhouden? Want hij doet het nou tot en met het hele compleet zo. Hè? Het is nu heel veel. Hij zou het best wat in kleine stukken kunnen zetten. Want anders, als het totaal is iedere keer, dan valt het ook niet meer op. Kan je iets later beginnen? Eerst even het thema voorbij laten komen. Ja. En dan... Het zijn wat vreemde schepsels soms, maar sommigen met drank op is erg driest. We moesten laatst in een sporthal spelen, tenminste het podium weer dan met de zaal normaal sprutsen is. En nu schiet de rest die hong in de touw en die ziet in het klimrek, die moest zijn energie weer wat kwijt. Dus verveelt hij nooit maar voor jou maar, er gebeurt altijd wel wat. Dat is wel heel leuk. Hey! Boerenbutler! I've got something to say about you, baby. Is er weer? Ah, jongen, ja man.
Ik denk dat de muziek wat meer bij de tekst past en andersom. Dat we meer ons best doen om noem eens iets beter iemand onder te zetten en muzikaal jongen het niveau wat hoger te krijgen dan vroeger. En dat kan nou ook omdat je nou een paar goede muzikanten bij elkaar hebt. En dat was vroeger niet zo. Nee, 31 jaar, ja. Maar we doen ons best er wel voor in ieder geval. Ja. Hij speelt er een C, maar het moet een C zijn. Moet even over. Ja, Flip, het is fout, Flip. Hij mag er wel even uit, want wat stoort het dan? En hoe lang is de stal bij Briekenbeek? Nou, ik denk bijna 14 jaar. Vanaf het begin. De beste enige die dat vanaf het begin bijwist is. Ja, ik ben vanaf het begin, ja. Ja. Is een boel verhoren? Een heleboel. Wat dan? Nou, we hebben verschillende wisselingen gehad in de band. En dat blijkt wel. Ik bedoel, Marius is nog redelijk vanaf het begin. En... Wat gebeurt daarachter? Maar wij hebben diverse wisselingen en dat gaat steeds nog lekker door. Dus, maar, ja. Hoe ben je op het podium? Rustig. Els, nou, rustig hè? Ik hip voor 5. Ja, dat bedoel ik. Dat Mark woont, de rest iets behoorlijk stief. Zo. Leuk is dat. Stief wat correct moest is het. Ik herinner ze dan even heen wem, te zien dat ze daar nog binnen, want je weet maar nooit. Nee, maar Gertie die ze heeft echt Els heeft een blond karakter. Kun je eens vertellen wat die tekst voor gaat? De tijd? De tijd gaat door een famke wat haar heid verlen is. En een beetje de machteloosheid die erbij komt, naar mijn gevoel denk ik van dat er nooit onwennig is en dat is altijd wat denkt van ja, nou ja, waarom moest het nou zo? Denk je dit hoor. Hoe komt het daarop? Ja, dat is uit eigen ervaring hè. Er is een famke bij in de klas die had haar heid verlen. En dan denk je gewoon even van oh ja, zo is de realiteit zo nou en dan. En dan ben je weer maar bij de forten op de grond. Lopen we al? Ja. Oké. Ik ren het padel, mijn forten is zo zwier. Ik weet wel dat het koud is. De wind in mijn hieren, de wind neemt mij. Waarom nee, die? En zo gaat hij dan weer door. Wel laag genoeg, is dit. Zullen we nou nog even springen? Ja. Ik zo praten, heel veel van mij. We vallen bij mijn del, want de kinderen erbij. Kinderen erbij. Sa zonder dij. En het is zo mooi wat, ik heb het zo vaak zijn. Die mijn holle jek die stappen, het hele eind, het hele eind. Waarom naar mij? Ik hou, ik sla, ik stop en ik pats er bovenop, maar dit brengt hij weer bij mij. Ik hou, ik sla, ik stop en ik pats er bovenop, maar dit brengt hij weer bij mij. Voor het verliezen, dat die bevriezen. Ze zeggen dat het wind maar mooi net voor mij, net voor mij. Mooi net voor mij. Onze 4 spegels van deze week. Takkenweekend dan ben we er weer. Dan hebben we onder andere een reportage over het Benne Songfestival. Heel moffelijk weekend en graag ontaan. We zijn aan de eind van onze programmering voor jou. Morgen is er weer nieuws en sport van zo'n uur af.
wat mij onbelangrijk nog een heel... Nothing beats a lion.